Fijn dat jullie afstemmen op Dustil Data, de podcastreeks van Dynapse, de expert in Odoo. In deze reeks plaatsen we ondernemers en experts front en center en delen we een verhaal. Ik ben Stijn, jullie host voor de podcast. Vandaag duiken we in het verhaal van Cyclis, de Belgische pionier in fietsleasing, met mijn twee gasten hier aan tafel, Bart en Geoffrey. Heren, welkom. Dank je, Stijn. Dag, Stijn. Sinds de oprichting groeide Cyclis uit tot marktleider in fietsleasing met eind 2023 een fleet van meer dan 36.000 fietsen. Een omzet van 48 miljoen euro en dat alles bewerkstelligd door een efficiënt team van 40 medewerkers. Maar ik wil eerst, voor we starten, heel even een stapje terugzetten. Laat ons even teruggaan naar hoe is Cyclis destijds ontstaan. Wel, ik denk dat het een uit de hand gelopen huiswerk is gebleken geweest. We hebben het geluk gehad dat we met ons allen een bijkomende opleiding hebben mogen volgen bij Vlerik, 2 jaar lang. En daar was er een vak, het noemde ondernemerschap, entrepreneurship. En daar was de opdracht van, vind maar een keer iets nieuws uit waar de markt naar verlangt. We hebben onze kop een keer samengestoken met een groepje van een goede 5 man. En er waren fietsliefhebbers bij. Er waren mensen bij die in de leasing zaten. Er waren mensen bij die in de bouw zaten. En door dat amalgaam van persoonlijkheden en achtergronden, zaken die we hadden meegemaakt, kwam op een bepaald moment op tafel van fietsleasing. Autoleasing is heel bekend. Waarom niet fietsleasing via de werkgever? Fiscaal aantrekkelijk bruto-netto verhaal. Dus dat de bruto kost van het leasen van een fiets, het kopen van een fiets, dat netto eigenlijk maar de helft zou kosten voor een werknemer. Ja, dat was eigenlijk wel een idee dat we ons allemaal konden achterzetten. En uiteindelijk hebben we van dat huiswerk hebben we daar een mooie score voor gekregen. Maar eigenlijk kregen we initieel de boodschap van, goed idee, maar dat gaan we toch niet werken, denken we. Weet je nog? Ja. De jury op de Vlerik Business School, dat waren business angels en de prof uiteraard ook. Die zeiden, inderdaad, tof idee, ook maatschappelijk was daar wel een groot draagvlak voor. Milieu, mobiliteit, gezondheid zijn trends die er toen waren en nu nog altijd. Maar over de haalbaarheid van heel het gegeven was er de nodige scepsis. Maar toch, wij waren dan zomer 2013 afgestudeerd. En tijdens de zomer had iedereen zo wel het gevoel, dat bleef toch wel kriebelen, zo, van dat idee, dat resoneerde wel bij iedereen. En bij najaar 2013 uiteindelijk de knoop doorgehakt. Ja, we gaan dat proberen. Van ons groepje van 5 op de Vlerik was er 1 iemand die letterlijk andere oorden heeft opgezocht. Die is richting Azië gegaan. Nog iemand anders, zijn vrouw was actief in Zuid-Amerika. Dus waren we nog met 3. En dan heeft Guy, zijn broer, Joep Kempen meegebracht. En zo waren we met 4. En wij 4 hebben dan in januari 2014 onze BVBA opgericht. Oké, en dan start je. Je hebt dan dat concept. Op dat moment zegt de opleiding van, maar is het inderdaad wel haalbaar? Wat waren dan de next steps? Want jullie hadden wel zoiets van, we willen er wel mee doorgaan, toch? Inderdaad. Van onze 4 waren er 2, eerlijk gezegd 1,5, die zich voltijds hebben geëngageerd om in ons bedrijf te werken. Dat was Joep voltijds en ikzelf halftijds. En de eerste job is natuurlijk van wat ze noemen de product market fit. Wat wij in ons gedachten hadden van wat er interessant zou kunnen zijn, is daar inderdaad wel een markt voor? En beantwoordt ons product aan de vraag van de markt? Dat was een heel belangrijke vraag om te beantwoorden. En we mogen ook niet in de valkuil stappen die Henry Ford gebruikte. Henry Ford zei, als ik aan mijn klanten vroeg wat ik moest doen, dan was dat snellere paarden. Maar terwijl hij eigenlijk met de automobiel en zo verder bezig was. Voor ons was het een beetje een soortgelijk verhaal. Mensen waren helemaal niet bezig met fietsen als deel van het loonpakket, wat nu min of meer goed ingeburgerd is. Dat was toen echt een groot vraagteken wat mensen daarvan dachten. Ook juridisch was dat niet helemaal duidelijk wat er kon en vooral wat er niet kon. Dus moesten we eigenlijk op zoek gaan naar bedrijven die eigenlijk hun nek een beetje wilden uitsteken. Die zeggen, oké, het is niet verboden, dus het is toegelaten. Maar natuurlijk, zo'n mensen, dat is pas in een conversatie en een dialoog dat je aanvoelt of zij openstaan voor zo'n dingen, ja of nee.
Dus een en ander wil zeggen dat de eerste jaren was echt een hele moeilijke zoektocht van wat moeten wij juist doen, wat mogen we juist doen, wat vraagt de markt, om die product market fit echt wel goed te krijgen. Ja. Zeg maar, Geoffrey. Wel, het eerste 1,5 jaar heb ik ook samen met Joep een stuk commercieel dan getrokken. Ik denk dat we daar een goede combinatie vormden tussen de bedrijven die we konden aanspreken. Zoals dat Bart zegt, een aantal bedrijven die de nek uitstaken. En we moeten ook wel zeggen dat een aantal contacten die we hadden, zowel binnen een aantal grotere bedrijven als de kleinere, dat was bijna een perfecte storm op een bepaald moment, want iedereen zag wel het potentieel. De bedrijven wouden het wel doen, zolang dat kader maar wat duidelijkheid kon scheppen. En ik denk dat we met Cyclis en met de groep mensen die we hadden, dat we daar voor al die verschillende bedrijven, zowel voor het sociaal secretariaat en SD Works was daar een heel belangrijke in, een aantal financiële instellingen ook, zoals een AXA, maar ook een aantal, zoals een Van Houten, een bouwbedrijf, dat effectief als eerste zijn nek, of een van de eerste was die zijn nek heeft uitgestoken, dat we daar effectief tot een soort van perfect storm kwamen. Ik wil nog heel even een klein stapje terugzetten, want daar straks spraken we dan over dat concept. Hè. Jullie hebben dat concept in jullie hoofd, daar willen jullie mee doorzetten. Maar dan moet je het natuurlijk ook in de markt zetten. Hè. Dan moet je het concept richting de markt brengen. Hebben jullie daar specifieke zaken van rond? Want ik hoor daar inderdaad al een aantal klanten. Wel, in de markt zelf zag je dat is altijd een stukje zo, die fietsensector, dat is een hele conservatieve sector. Dus in het begin, voor ons was het model altijd heel duidelijk. Wij zijn het servicesbedrijf, maar uiteindelijk gaat wel de fietsendealer zijn en de fietsmaker zijn. Die gaat onze klanten dan ook wel verder servicen met zijn fiets. Dus wij zijn heel vaak naar de boer opgegaan om met die mensen te gaan spreken. Van kijk, wij zijn een fietsleasingbedrijf. We willen met jullie samenwerken. En in het begin was er ook heel veel argwaan daar. Van, wat is dat nu weer? Dat is iets nieuws, nooit gezien. Maar dat heeft ook wel de crux geweest op langere termijn. Dat we dat vertrouwen hebben kunnen opbouwen met die mensen. En die ook heel trouw zijn gebleven aan Cyclis. Want op een bepaald moment zijn er ook een aantal collega's de kar opgesprongen. In het begin werd die boot ook een stukje afgehouden, omwille van het vertrouwen dat wij wel hadden gewonnen bij die mannen. Ja. Dus we hebben een stukje die markt ook kunnen openbreken. Ik had dat vertrouwen er was van die fietsdealers en handelaars. Brachten die ook Cyclis aan bij bedrijven. Okay. Hetzelfde geldt met een SD Works bijvoorbeeld. Ja. Heb jij daar nog toevoegingen op, Bart? Niet meteen, omdat met Geoffrey en Joep, dat zijn 2 commerciële raspaarden, die konden heel goed aanvoelen wat mensen zeiden, maar vooral wat ze wilden en bedoelden. En dan was het een beetje mijn rol om die verhalen dan te vertalen in iets wat wij dan effectief konden aanbieden, hoe wij onze aanbod moesten samenstellen en ook waarmaken. Wat Geoffrey net vertelde van de fietsenmakers is inderdaad een heel conservatieve sector. Ik herinner mij nog helemaal in de begindagen dat er mensen vroegen, hebben jullie geen fax om de bestelbonnen en zo verder door te sturen? Een e-mail, dat was voor een aantal mensen gewoon iets nieuws. Ja. En dat is nog maar 10 jaar geleden. Hè. Dus die branche, dat weten de meeste mensen wel, de fietsenbranche is enorm aan het veranderen, nog steeds. We hebben daar het einde nog niet van gezien, denk ik. Niet alleen de fietsenmakers zelf, maar ook het gegeven fiets, de e-bike van nu tegenover die allereerste e-bike-modellen van 10, 15 jaar geleden. Op technisch vlak is dat ook een heel ander paar mouwen dan een derailleur afstellen en een remblokje vervangen. Hè. Dus die branche verandert heel snel. Ja, ik kan me voorstellen dat die markt wel heel fel veranderd is nu. Je zet je concept in de markt en dan begint het natuurlijk. Hè. Dan moet je ook wel ergens uw backbone hebben, uw digitale backbone, waar dat je mee begint te werken. Hoe is dat ontstaan? Voor mij was van meet af aan duidelijk, wij willen zo digitaal mogelijk werken. Ik heb in andere contexten gezien, wanneer je met papier werkt, wat voor een inefficiëntie dat met zich meebrengt, dat wou ik echt niet in mijn eigen bedrijf meemaken. En ook via Geoffrey ook, die toen via IBM en Skillteam wel affiniteit had met wat toen nog Open ERP was, was dat eigenlijk voor mij een logisch gevolg, omdat wij wisten, ons businessmodel stond nog niet helemaal klaar en scherp op punt. Wij moesten dus flexibiliteit hebben om dingen gemakkelijk en snel te kunnen aanpassen op basis van de input die we kregen van onze prospects en van onze markt.
En ik heb dan wat affiniteit met software en zo verder. Ik vond het wel leuk om daarmee te experimenteren en te spelen. En zo was eigenlijk de keuze voor OpenERP, wat nu Odoo is, eigenlijk een evidentie. Bovendien ook, wij waren een start-up. Odoo was toen echt wel open source en helemaal gratis. Dat was ook wel een factor die meespeelt. We moeten daar ook wel eerlijk in zijn. Ja, kan ik me inbeelden, inderdaad. Je maakt dan een keuze voor je framework. Je kiest dan op een bepaald moment voor OpenERP. Toen nog, nu Odoo. En dan? Al in het begin hebben we, denk ik dat we alles zeer hands-on zelf opgenomen hebben. Hè. Zoals Bart zegt, veel affiniteit met de software. Ik vond het heel plezant om het te gebruiken. Maar om dan een aantal aanpassingen te doen of te gaan configureren, dat kon Bart heel makkelijk doen. In het begin hebben we ook met Odoo zelf samengewerkt voor hier en daar een keer wat supportvragen of een keer een kleine configuratie van ontwikkeling te doen. Maar daar zouden dat we al snel op de limieten begonnen te botsen van de support vanuit de softwaremaker eigenlijk zelf. En dan ook, ja, we waren met 2,5 bij manier van spreken. Je kunt niet alles tegelijk doen. En als in een opstartend bedrijf moet je dan wel een keer de keuze maken om een aantal dingen die nodig zijn, maar waar wij zelf niet de expertise in hadden of gewoon ook niet de goesting om daarmee bezig te zijn. Ik denk nu bijvoorbeeld aan security van uw computerpark, uw serverpark. Ja, dat is gigantisch belangrijk, maar dat is ook weer een heel specifiek vakdomein. En ja, je kunt dat allemaal wel bijleren en zo, maar als co-founder van een bedrijf dat net begonnen is, zijn er wel een aantal andere dingen die ook moeten gebeuren en waar wij dan echt wel uniek geplaatst waren, omdat dat typisch taken waren die wij alleen konden doen. De beveiliging van een server, er zijn er veel mensen die dat konden doen. En dan zijn we ook weer via Geoffrey heel gauw bij, ik denk in 2016, de eerste prille kennismaking, of 2017 in ieder geval, een samenwerking met Dynapse begonnen. Ja. Dus dan heb je die eerste contacten met Dynapse. Op dat moment merk ik ook dat de nood aan een partner er is om verder de volgende stappen te kunnen zetten. Welke rol heeft Dynapse daarin betekend? In het begin, de processen bepalen wij nu nog steeds, wat er juist moet gebeuren. Maar het leuke was dat Matthias Tielemans, jullie collega, kon ook meedenken met ons. Hij had niet alleen zijn Odoo-expertise, maar hij kon ook procesmatig meedenken. Ook ons meehelpen om, oké, we gaan nu proces X op een bepaalde manier doen, maar denk eens, gaan we dat ook nog kunnen als we opschalen, als we met meerdere fietsen werken? Want ja, in 2016, we praten toen over een paar tientallen, maximum een paar 100 leasefietsen die wij in omloop hadden. Ja, om die fietsen te servicen met alles wat erbij komt, dat is een ander paar mouwen dan de 30.000 en meer die we nu rondrijden hebben. Dus die vooruitziendheid en dan ook de beste manier om een aantal zaken in Odoo technologisch dan te implementeren, dat is een gigantische meerwaarde. En wanneer we die twee elementen, de procesinput van ons en dan het perspectief van Matthias in ons geval, die twee dingen samen, dat was een winning team gewoon. Hoe heb jij dat ervaren, Geoffrey? Wel, ik denk dat dus de inbreng van Dynapse samen met Odoo en het evolutieve karakter van Odoo, dat dan een cruciale factor is geweest ook in het verder groeien van Cycly's. Waarom? Omdat Odoo de laatste 10 jaar is dat gigantisch veranderd qua basisfunctionaliteit die ter beschikking is. In het begin hebben we samen met Matthias en zijn kennis, en zijn business- en proceskennis, van gebruik gemaakt. Hebben ook een stuk maatwerk gedaan, maar je ziet door die evolutie van Odoo dat de maatwerk langs de ene kant een stuk daalt, maar tegelijkertijd dat we ons kunnen focussen op het verder digitaliseren en automatiseren van een aantal taken. Het verschil tussen 100 fietsen of 30.000 fietsen is gigantisch. Absoluut, ja. Zeker met een beperkt aantal medewerkers, waar we uiteindelijk vandaag de dag nog altijd mee werken. En werden jullie vanuit Dynapse ook gechallenged? In de zin van waarom zou je dat doen? Of zou je dat wel doen? Over de inhoud van de processen niet zozeer, maar wel op de manier waarop. Ja. Ik denk aan tips rond user interfaces en zo verder. Was de inbreng van Dynapse soms cruciaal. Dat gaat dan over zaken van
om acties die heel vaak moeten gebeuren als een medewerker 10 keer moet klikken voor die actie of 2 keer moet klikken, op een dagtijd maakt dat een heel groot verschil uit. Dus die user interface daar staat of valt heel veel software mee en dan Odoo bij ons is daar geen uitzondering op. Maar nog eens, die analysefase en dan de uitwerkingsfase, dat liep eigenlijk wel bijzonder goed. En zoals Geoffrey net aanhaalde, Odoo is als product heel hard geëvolueerd tegenover de eerste dagen waarin we in versie 6 bezig waren. Ook, ja, zij doen ook mee met wat ze zien rondom zich. Voor elke module binnen Odoo is er wel een alternatief, maar de kern van Odoo is namelijk één database waar alle zaken die relevant zijn voor uw bedrijf in zitten en alles is met elkaar geconnecteerd, is voor mij nog altijd de grote meerwaarde van Odoo tegenover andere losse systemen. Ja. Op een bepaald moment, jullie groeien door. En op een bepaald moment kom je op een kritisch punt dat je extreem aan het groeien bent met de onderneming. Dan wordt schaalbaarheid belangrijk. Die digitalisatie wordt naar mijn inziens nog belangrijker. Zeker als je, zoals je aangeeft, Bart, die honderden fietsen of een paar honderd fietsen naar een heel stuk meer, 30.000. Dan kan ik mij voorstellen dat je die oefening nog eens moet doen of dat je extra uitdagingen op je pad krijgt. Hoe zie je dat? De uitdagingen waar we nu tot op vandaag nog elke dag mee geconfronteerd worden, zijn voor mij in 2 groepen in te delen. We hebben enerzijds de processen die op zich goed zijn, maar waar er naar optimalisatie nog wel een en ander kan bijgewerkt worden. Typisch voorbeeld is verzekeringsgevallen. Ja, we hebben meer dan 30.000 fietsen rondrijden. Daar gebeurt elke dag wel iets. Diefstalongeval, noem het maar. En we hebben nu 2 collega's die alle verzekeringsdossiers afhandelen. En dat kan alleen maar omdat de hele flow van het feit dat wij weten dat er iets gebeurd is met aangiftes en tussenkomsten en politie, PV's en weet ik veel wat allemaal, zit allemaal in één digitale flow. En die 2 collega's die daarmee bezig zijn, kunnen op elk moment van elkaar overnemen, omdat alle stappen, alle acties die gebeurd zijn, alle acties die nog moeten gebeuren, staan daar in het dossier van de klant. Raadpleegbaar voor iedereen die daar een boodschap aan heeft. We zijn nu ook bezig met het proces aan het einde van een leasecontract, wat er dan met die fiets moet gebeuren, daar zijn we nu heel hard mee bezig. Want ja, wij werken met een cyclisch verhaal. Fietsleasecontracten zijn typisch 3 jaar. Dus na 3 jaar moet er iets gebeuren met die fiets. Dat wil ook zeggen dat de groei van 3 jaar terug, die fietsen krijgen wij nu allemaal op ons bord om daar iets mee te doen. Dus dat proces zijn we nu heel hard aan het optimaliseren, digitaliseren en automatiseren. Dat is 1 luik. En een ander luik zijn compleet nieuwe businessprocessen. Want wij willen graag relevant blijven in de fietsleasingwereld. Zo hebben we eind vorig jaar een vervangvloot in het leven geroepen. Dat is een heel nieuw verhaal. Tot nu toe zijn we nog steeds de enige fietsleasingmaatschappij die dat hebben en ook kunnen. Dan komt het modulaire karakter van Odoo weer mooi in de picture. Dat konden wij min of meer een standaardmodule vanaf het Odoo-schap gewoon inpluggen in ons bestaand systeem en we waren vertrokken. Ja. Ik denk dat we ook in een bepaald moment in een situatie zaten dat we een shift hadden van onze focus. In een eerste fase zaten we met een opstart en moesten we gewoon de type diensten bundelen en zoveel mogelijk digitaliseren voor die 100-tal fietsen. Maar inderdaad, op een bepaald moment zitten met dat kantelpunt en schaalbaarheid. En die focus die zich verplaatst naar het bundelen van de diensten, naar echt puur focus op de klant en de service naar die klant toe. Want daar maken wij nu wel het verschil. Het is 1 ding om een onderhoudscontract en een verzekeringscontract en een financieel contract uiteindelijk te bundelen. Het is een andere zaak om bijkomende diensten zoals die vervangvloot aan te bieden, om een app aan te bieden. Zodat de werknemer op een super efficiënte, heel makkelijke, snelle manier een fiets kan kiezen en direct zijn leasingofferte heeft en kan ondertekenen. Ja. En dat is een heel ander gegeven geweest, heel in het begin, dan de situatie waar we nu in zitten. En op dat vlak was die schaalbaarheid en dat evolutief karakter terug van Odoo een onmiskenbare winfactor. Als we
als we dan verder kijken, die schaalbaarheid is inderdaad belangrijk. Die digitalisatie is enorm belangrijk, omdat je ook aangeeft van ja, we willen klantgericht werken. Maar je hebt natuurlijk ook de mensen op de vloer die het dagdagelijks moeten doen, dat ook wel een deel verandering met zich meebrengt. Bart, hoe hebben jullie dat aangepakt? Digitalisatieprojecten zijn geen technologische projecten. Dat zijn veranderingstrajecten. Mhm. En wanneer je in veranderingstrajecten de mensen daaruit laat, dan zijn die gedoemd om te mislukken. Wij hebben dat zelf ook een aantal keren tegen die muur aangelopen, doordat de mensen die uiteindelijk met de systemen zullen werken, te weinig betrokken zijn in heel het verhaal vanaf dag nul eigenlijk. Vanaf het idee van, ja, we gaan dit proces aanpakken. Wanneer mensen niet betrokken zijn, zijn ze ook niet geëngageerd en geven ze ook hun day-to-day input die van ongelooflijk belang is om een proces goed te begrijpen. Wanneer die kennis niet wordt meegenomen, dan gaat het heel moeilijk zijn om zo'n digitalisatieverhaal in de lucht te blijven houden. Wanneer daarentegen mensen wel meegenomen worden, heb je eerst en vooral het engagement. Mensen zien ook dat hun input meegenomen wordt, dat die ook gebruikt wordt. Dan heb je echt een geëngageerde groep en dan gaat die digitalisatie, blijft sowieso een verandering waar er sowieso weerstand voor is, maar gaat die weerstand veel makkelijker verteerd geraken. Dat is niet simpel, want niet iedereen is even digital savvy, zoals dat heet. Ook niet iedereen kan op dezelfde manier met de snelle veranderingen omgaan. Dat is helemaal niet eenvoudig. Maar dat is net de uitdaging van zo'n veranderingstraject. En ik denk, als we een beetje rondom ons kijken, technologie evolueert sneller en sneller en sneller. En dat gaat niet veranderen, integendeel. Dus ik denk dat we eigenlijk een beetje gedoemd zijn om te blijven mee veranderen. En als we mee willen surfen op die technologische golf en blijven aan de, mag ik wel zeggen, aan de top staan waar we nu staan, dan gaan we daar moeten aan blijven werken. We hebben geen andere keuze. Heb jij een toevoeging? Ja, ik denk dat de rol van Dynapse in heel dat veranderingstraject ook niet te onderschatten valt. Hè. Het is 2 keer een zware upgrade-traject toch geweest, waarbij dat die medewerkers ook meegenomen worden. Die ervaring die Dynapse heeft met veranderingstrajecten van best ondertussen meer dan 400 klanten, dat brengt ze ook aan tafel. Dat is op een bepaalde manier de rol van de key-users in de spotlight zetten en zo op een bepaalde manier die trainingen geven. Dat is die mensen meetrekken in een traject, heel hands-on. En dat een rol is die je als partner of als integrator niet mocht onderschatten. En die vaak bij klanten wel eens kan onderschat worden. Change is iets waar je met alle partijen aan tafel moet oppakken. Niet iets wat enkel de integrator of de partner zijn rol is of zijn verantwoordelijkheid is, maar zeker en vooral ook van de klant zelf of van onszelf. Mm-hmm. Ja, inderdaad. Het is inderdaad een heel belangrijk punt dat je aanhaalt. Ik wil dan even verder kijken, want jullie zijn met heel veel dingen bezig. Jullie zijn met die digitalisatie bezig. Jullie willen zoveel mogelijk automatiseren, uiteraard. Waar gaan jullie naartoe met Cyclus? Hoe ziet Cyclus eruit binnen 5 jaar, binnen 10 jaar? Goh, wij dromen graag groot. Dus we zijn nu aan een vloot van ongeveer 35.000 fietsen. We hebben de ambitie om daar in 2024 toch dik boven de 40.000 fietsen te raken. En ons marktpotentieel is nog zeer groot. Hè. In principe is elke werkgever een potentiële klant van ons, is elke werknemer een potentiële fietser voor ons. Nu ook recent zijn de diverse overheden en de diverse publieke sectoren ook op de kar gesprongen van fietsleasing. Daar gaan wij uiteraard ook ons uiterste best voor doen om ook heel die sector zo goed mogelijk te kunnen bedienen. Dat begint er nu allemaal wel aan te komen. En de publieke sector heeft zo zijn eigen eigenheden, zal ik maar zeggen. En ook in het fine-tunen van onze processen en ons aanbod naar die sector toe zal Dynapse daar ook een belangrijke rol in spelen. Om ook voor die branche, voor die mensen, de fietsleasing tot een plezier te maken. Ik kan mij voorstellen dat je hoort tegenwoordig niks anders meer dan AI, ChatGPT, noem maar op.
Is dat iets waar jullie als onderneming ook naar kijken? Kijken we wel, zoals iedereen, maar wij wachten nog een beetje af, omdat echt de concreet toepasbare zaken die met AI kunnen gebruikt worden voor ons, is ons nog niet helemaal duidelijk. Dus veelbelovend, daar denk ik dat iedereen het wel over eens is, maar de concrete toepassing in onze bedrijfssetting, voor onze mensen, voor onze klanten, dat is nog de inspiratie gaat ongetwijfeld komen. Dat is zoals 15 jaar geleden, toen de eerste smartphone op de markt kwam. De apps die je toen kon gebruiken, was relatief beperkt. Als je nu eens kijkt wat er nu allemaal mee kan met de combinatie van een camera en GPS, dat is ongelooflijk met ChatGPT en AI in het algemeen. Gaat dat volgens mij dezelfde kant uitgaan. Ik denk dat we nog niet eens beseffen welk potentieel dat daar allemaal in steekt. Mm-hmm. Ik denk dat er een mooi beeld geschapen is geweest door onze CEO Joep. De ideale wereld is waar een werknemer een fietsenwinkel binnenstapt of een fiets ziet rijden, dat hij een foto neemt van die fiets en dat hem de minuut later eigenlijk via AI en de fietsherkenning dat er een offerte wordt opgezocht in ons systeem dan weer, dat we een leasingofferte opmaken voor die klant en dat in zijn inbox zit binnen een minuut. Ja. En dat hij een foto neemt en een minuut later heeft hij zijn leasingofferte in de inbox. Ja. Dat is een beetje de ideale wereld, denk ik. De picture-to-proposal is zo'n een droom die 5 jaar geleden nog helemaal onrealistisch was, maar nu alle puzzelstukjes beginnen stilletjes aan realistisch te worden. Mm-hmm. Ik denk dat de stap niet zo heel groot meer is om daartoe te komen. Ja. Wat zijn eigenlijk de belangrijkste inzichten die jullie willen meenemen uit het hele traject, Bart? Het feit dat wij als Cyclyz en Dynapse een partnership hebben. Een partnership niet gewoon als term die een beetje verdoezelt dat het gewoon over een leverancier gaat, maar echt wel een symbiose, durf ik bijna zeggen, tussen twee bedrijven die van elkaar zeer goed weten wat ze aan elkaar hebben en elkaar ook ondersteunen in het waarmaken van elk van hun eigen doelstellingen. Dat gaat gepaard met een serieuze dosis aan vertrouwen, wederzijds, want onze business hangt af van hoe Dynapse ons helpt en een stuk van de business van Dynapse hangt af van hoe dat wij op hen beroep doen. Maar het partnership niet gewoon als een term, maar echt wel als wij zijn hier businesspartners die ervoor gaan om elkaar door de woelige wateren van 2024 en later door te loodsen. Klopt mijn stelling dan dat je een partnership kan vergelijken met een goed huwelijk? Ik denk dat dat wel klopt. Hè. Er zijn ook hoogtes, heel veel hoogtes, af en toe ook een keer laagtes bij. Maar dat vertrouwen wordt nooit geschaad. En ik denk dat dat perfect een beetje de samenvatting is tussen de relatie tussen Dynapse en Cyclyz. Het is een partnership dat elkaar challenged. Wij denken met Cyclyz hebben wij Dynapse ook al een paar keer goed kunnen uitdagen om mee te denken met ons. En ook omgekeerd. En zo groeien we eigenlijk jaar na jaar dichter naar elkaar toe. Ja. En daarnaast denk ik ook dat het hele groeiverhaal wat Cyclyz heeft doorgemaakt ook matcht met het groeiverhaal wat Odoo en Dynapse doormaakt. Ik kan zeggen, vroeger was ook Odoo vooral gefocust of werd gelinkt aan de KMO-markt, aan kleine bedrijven. Je ziet dat de markt voor grotere bedrijven ook meer en meer naar Odoo aan het kijken is. En dus ook naar een partner zoals Dynapse, die meegegroeid is, ondertussen ook aan 140 medewerkers zit. En ook meegegroeid is samen met een Cyclyz, die ook aan 40 medewerkers zit. Ik denk dat groeibedrijf, het wil een end-to-end meedenken met de klant, dat we daarin ook het verschil kunnen maken. Nog één vraagje misschien dan. Zou je zaken anders doen? Lessons learned? Heb je zaken waarvan je zegt van, goh, had ik dat toen geweten, had ik dat misschien anders aangepakt? Er zijn een aantal keuzes die we misschien sneller hadden moeten nemen. Bijvoorbeeld, we hebben nog een tijdje zelf onze servers gehost. We hebben dan gauw beslist om dat ook bij een van de zusterbedrijven van Dynapse te doen. Dat is een pak van ons hart en een last van onze schouders geweest. En voor de rest denk ik ook weer dat menselijke aspect.
collega's veel vroeger betrekken in het verhaal. Ik denk dat dat een ding is dat eigenlijk nooit genoeg is. Ik denk, we moeten mensen vanaf dag nul, wat ik net zei, meetrekken in een verhaal van verandering. Rekening houden met alle beperkingen, dat niet iedereen even happig is op verandering, dat niet iedereen even snel mentaal kan schakelen, want daar gaat het vooral om. Dat zijn aandachtspunten. Iedereen is daar anders in. En daar oog voor hebben en daar respect voor hebben, is een hele belangrijke. En in de Sturm und Drang van een groeibedrijf zijn dat dingen die vaak in de coulissen verdwenen zijn. En dat is soms dat is niet altijd iets waar dat we fier op kunnen zijn. Ja. Als laatste nou de klant centraal plaatsen is denk ik altijd bij jullie het centerpoint geweest. Ja. Altijd zorgen dat de service naar de klant optimaal is, dat klanten snel geserviced worden. Dat is ook iets, denk ik, dat je moet blijven doen en moet blijven koesteren en onderhouden. Ja, wij maken echt wel de strategische keuze van de klant centraal. Ja, je gaat zeggen, elk bedrijf doet dat, maar wij gebruiken dat criterium om te kiezen of we projecten doen of niet. Wij gaan niet gemakkelijk projecten doen enkel en alleen om kosten te sparen. Wij gaan projecten doen om klanten sneller en beter te kunnen bedienen. Dat is een heel belangrijk go-no-go criterium in de selectie van de ideeën en de initiatieven die we binnenkrijgen. De klant staat centraal, punt. Wanneer de markt verandert, gaan wij mee veranderen. Wij gaan niet onze eigen processen en onze eigen werking boven de markt zetten. Heel mooi verhaal, heren. Ik wil nog één ding vragen. Zijn er nog zaken waarvan jullie denken, ook naar de luisteraar van onze podcast, dat zijn de zaken die je moet meenemen? Wil je dat digitaal proces in gang zetten? Wil je gaan opschalen? Dit zijn echte key takeaways. Ik heb er daar een drietal voor. Het eerste is, zie digitalisatie niet als een technisch-technologisch verhaal, maar als een veranderingsproces. Het tweede is, pak het planmatig aan, want het gaat over een behoorlijke grondige transformatie. En het laatste, vergeet de mensen niet. Ja, heel belangrijk. Ik denk dat dat een heel belangrijk stuk is. Joffrey, jij nog toevoegingen daarop? Wel, ik denk dat de keuze in de partner een heel belangrijke is. Ga voor een partner met ervaring, met de kennis aan boord. Die ook challenged, als je zelf ook al een stukje aangaf, in dat hele proces, in de implementatie. En die op een bepaald moment ook eens nee durft te zeggen. Van nee, laten we ook eens kijken naar hoe de tool werkt. En niet zozeer hoe het interne proces kan werken. Of hoe je het gewoon bent om te doen. Dat dat ook een heel cruciale kan zijn. Oké. Bart, Joffrey, dank jullie wel voor jullie geweldig verhaal. Ik wens jullie heel veel succes naar de toekomst toe. En dat we misschien binnenkort via de foto een offerte kunnen aanvragen bij Cyclist. Dank jullie wel en tot volgende keer. Veel Dank plezier. zijn.